Esse manhã aqui abre com um curso especial para a polícia de Aruba, arriba terreno de tráfico, que tem uma duração de não menos que 12 semanas. Essa aqui está promete viaja que está brinda tipo de curso na assina na polícia de Aruba, então contando com expertise e conhecimento especializado do corpo de polícia de Rotterdam. Danke na boa relação que existia hoje em dia entre dois corpos de polícia de Aruba e Rotterdam, que nos isla conta com ajuda especializada e experto de Holanda. Hecho está que 12 semanas está muito pouco para pôr donatura detalhe para qual está espera de prosseguir em futuro para brindar mais de tipo de curso especializado na riba terreno de tráfico. A polícia está mais contente com o último desenvolvimento e com o conteúdo do curso do Nananang. Claro que todo tipo de conhecimento que o colega holandês está compartilhando com te ajuda a desenvolver e a gente den trabalho diário. De cursus die gaat 2 weken duren. De inhoud is verkeersongevallenafhandeling in zijn geheel. Dan gaan wij inzoomen op een aantal bijzondere aspecten daarvan. Zoals het vastleggen, het maken van een tekening. Sommige dingen hebben ze daar al van gehad. Andere dingen, er zijn ook wat ontwikkelingen gaande, die willen we ook behandelen. Verder gaan we het ook over de fotografie hebben, technisch onderzoek. En wat er ook uit volgt, dat is de analyse van data die in moderne auto's te vinden is. Dat stippen we aan in deze cursus. Dat kunnen we niet uitgebreid uitleren, want daar is de cursus te kort voor en de materie te ingewikkeld. Verder doen we ook nog een presentatie geven van computersimulatie. Ook dat zal niet lukken om dat hier zo in die 2 weken te leren, want dat duurt wat langer. Wellicht is het in de toekomst wel haalbaar dat 1 of meerdere van de collega's hier zo dat wel op zich gaan nemen. Van belang is dat dan, als dat toegepast gaat worden, de aanrijding dusdanig opgenomen is dat het aan een aantal voorwaarden voldoet. En eigenlijk willen we er naartoe dat die voorwaarden, dat daaraan wordt voldaan. Cuerpo Policial Aruba está existido desde el año 1986 y está contado en día con más o menos 600 policías trabajando incansablemente para brindar seguridad a nuestro pueblo. Se trata aquí de 375 gente hombre, 104 gente mujer y 120 empleados administrativos trabajando en 4 distritos, que guardan de policía situados en Oranjestad, San Nicolás, Norte y Santa Cruz.